In deze video ga ik jullie alles vertellen over de verzorging van de Sansevieria. De Sansevieria, ook wel de vrouwentong genoemd, is een luchtzuiverende kamerplant waarvan ruim 65 soorten bekend zijn. Deze plant komt van oorsprong uit Afrika. De Sansevieria is een hele makkelijke plant. Een plant die eigenlijk geen verzorging nodig heeft. Dat is dus ook waarom het een studentenplant wordt genoemd. De plant is eigenlijk niet dood te krijgen. Deze plant, daar kun je koffie geven, die kan bier drinken. Deze plant kan eigenlijk alles. En dat maakt hem ook zo leuk. Ook voor mensen die 6 weken op vakantie gaan naar Spanje. Geen probleem, als je terugkomt, dan staat hij er nog hetzelfde bij. Heeft die plant dan helemaal geen verzorging nodig? Nou, dat gaat net weer iets te ver. Belangrijk is dat je de grond van deze plant goed laat opdrogen. Hij wil heel weinig water hebben. Water is eigenlijk ook zijn enigste vijand. Dat is ook de enigste manier om hem dood te krijgen. Iedere dag water geven. Maar als je nou langer plezier van deze plant wil hebben dan een paar weken, dan is het beste als je hem in de zomer eens per 2 weken wat water geeft en in de winter eens per 4 weken. Vind je het nou lastig om de juiste hoeveelheid water te geven, dan kun je ook gebruik maken van een vochtmeter. Met deze vochtmeter kun je direct zien op het moment dat je hem in de aarde hebt gestoken hoe vochtig de grond is. Nou, zoals ik al zei, de Sansevieria houdt van een hele droge grond. Dus hij mag in het rode gebied blijven. Daar voelt hij zich het prettigst. Verder staat deze plant eigenlijk overal in je woonkamer. Je kunt hem in de zon zetten, in de schaduw zetten of daartussenin. Maakt niet uit, hij kan overal staan. Enigste nadeel, op het moment dat je hem in de zon zet, in de volle zon, dan kunnen de kleuren wat fletser worden. Dus wat matter. Dus dat is iets om rekening mee te houden. Maar de plant zelf heeft er geen probleem mee. Nou, moet je de plant dan ook nog voeding geven? Ja en nee. Hij heeft eigenlijk een heel klein beetje voeding nodig. Echt heel weinig. En dan alleen in het voorjaar en in de zomer. Maar het gevaar is, en zeker met zo'n wat kleinere variant, dat je al snel te veel geeft. En daar kan hij dan eigenlijk net niet tegen. In de grond, op het moment dat je hem koopt, zit voor een paar maanden voeding. Dus dan zou het niet nodig zijn. Daarna doe je het in het voorjaar en in de zomer. En dan heb je de keuze uit een vloeibare voeding of een vaste voeding. En welke je gebruikt, maakt eigenlijk niet zoveel uit. Over het algemeen heb je wel een cactusvoeding nodig. En daar geef je echt heel minimaal van. Lees goed de gebruiksaanwijzing, dan kan je nooit te veel geven. Moet je de plant nog sproeien? Nee, dat is niet nodig. Deze plant die blijft gewoon, ook zonder dat je hem besproeit, blijft hij netjes. Zit er wat stof op, kun je dat afnemen met een natte doek, maar verder hoef je daar niks aan te doen. Nou, de plant wordt standaard altijd geleverd in een kweekpot. Het mooie van een kweekpot is dat hij aan de onderzijde is die open. En wat heeft dat als voordeel? Mocht er nou toch te veel water in de pot komen, dan kan dat aan de onderkant uitzakken en kan het zich niet ophopen. Dus zolang je hem in de kweekpot kunt laten zitten, is dat eigenlijk ideaal, want is de kans dat je hem te veel water geeft ook niet zo groot. Op een gegeven moment wordt die plant wel wat groter, die gaat groeien en op een gegeven moment wil die kluit ook meer ruimte hebben. Dus op het moment dat de plant 1-2 jaar is, of als je eerder al ziet dat de pot helemaal begint te bollen, dan zul je hem eraf moeten halen. En dan kun je 2 dingen doen. Of je zet hem met cactusgrond in een nieuwe pot, of je maakt gebruik in je nieuwe pot en je vult hem af met zeoponic. En het voordeel van de zeoponic is dat deze korrels die zijn sterk vochtabsorberend. Dus geef je je plant op dat moment water, dan zuigen die korrels al het vocht op, blijft er geen water op de bodem van je plantenbak zitten. En dat geeft eigenlijk ook een stukje bescherming op die manier aan de wortels. En dan hou je je plant gezond. Nou, verder kan ik je niet heel veel over deze plant vertellen, behalve dat hij heel makkelijk is. Er zijn heel veel soorten met spikes, zoals deze bijvoorbeeld met gele randen. Dit is de Laurenti. Wil je nou toch nog meer informatie hebben over deze plant? We hebben nog een aantal tips en tricks, die staan onder in de beschrijving van deze video. Die kun je rustig nalezen. Voor nu wil ik je bedanken voor het kijken.